staan weer aan het begin van een nieuwe aflevering van Rosita e Cruderi. Een discussieprogramma over diverse onderwerpen. En soms zijn het iets luchtigere onderwerpen, soms zijn het zwaardere onderwerpen. Maar vandaag gaan we een luchtig zwaar onderwerp doen. Ja, want het is een onderwerp waarover er ook gesproken moet worden. En waarover er ook discussies moeten zijn. Eigenlijk zijn die discussies er al. En dan zult u denken, waar heeft die vrouw het over? Blijf kijken, we zijn zo terug met onze gasten voor vandaag in een nieuwe aflevering van Rosita e Cruderi. En ik wilde bijna gaan praten over dat reclamespotje, maar volgens mij ga ik dat niet doen. We praten vandaag over de authentieke Surinaamse keuken. En dat doen we met... misschien laat ze zichzelf gewoon voorstellen. Ik begin hier bij mij. Goedemorgen, Sherwin Alexander. Ja. Executive chef, Torarica Group of Hotels. Ja, en tevens ook natuurlijk coach, head coach, Surinaams culinair team. Helemaal, welkom. Ja, thank you. Hi Rosita. Mijn naam is Sean Amian. Ik ben trainingschef bij Torarica Group of Hotels. Ja, dat is hem. Ja, en soms doe je ook mee met klopt, soms ben ik chef-koks. Ja, oké. In het SCA. Mooi. We praten vandaag over de authentieke Surinaamse keuken. Er is een discussie over wat is authentiek Surinaams. Laat me alvast beginnen. We gaan zo meteen even naar een filmpje kijken. Maar wat is authentiek Surinaams eten, Sherwin? Authentiek. Authentiek zie ik als eten, voeding, dat eigenlijk in een cuisine, dus eigenlijk zeker in Suriname, vanuit een aantal culturen komt. En authentiek is eigenlijk de smaken die daar eigenlijk gerespecteerd worden door de samenleving. Dat maakt dat het authentiek wordt, vind ik. Want de mensen, op het moment dat wij allemaal eens zijn dat de pom zoet moet zijn, dat maakt pom authentiek, vind ik. Want we geven allemaal onze mening, we zijn er trots op. En ik denk dat als je dat samen bij elkaar brengt, dat makes it authentic. To the culture, to the nation. Ja. Ik vind dat pom zuur moet zijn. Maar bijvoorbeeld. Zie je, dus daar begint het al. Wat is voor jou authentiek, Sean? Ik zou zeggen, the experience you have with it. Het gevoel, eten kan je plekken brengen. Dus spiritual, weet je. Als je die pom eet en die pom je terug kan brengen naar je jeugd, naar je jaren, dan is dat voor mij authentiek. That is when it brings you back to those old memories. En dat maakt hem meer dan alleen die pom. Dat is het heilige voor jou, die pom. Oké. Ja. Dat is inderdaad een apart gevoel, de nostalgie. Hè? Wanneer je eet, dan denk je van, oh, doe me denken aan mijn oma. Precies. Ja, oké. En dan is er natuurlijk de discussie, mogen we aan authentiek eten komen? Maar voordat we in die discussie gaan, ik heb een mevrouw gevonden, ze is volgens mij heel erg populair. En ze verzorgt kooklessen en ze heeft een aparte mening over authentiek eten. Laten we daar even naar kijken. I'd like to argue that there is no such thing as authentic food. Food, just like language, is constantly evolving. Give me any example of an iconic dish that sparks authenticity wars, and I'll tell you how someone in the world at some point in time considered that to be a bastardized version of their own dish. Paella, the most iconic Spanish dish, is actually a modified version of an Arab rice dish. What could be more French than baguette, right? Well, it was actually Viennese baking methods that made baguette possible in the first place. Croissants too. French themselves call their pastries viennoiserie, yet they are different than the original Viennese pastries that inspired them. So are they authentic or not? To me, that's a moot point. The question is, are they the most delicious examples of a particular culinary concept? Dus wat wij denken dat authentiek is, is niet eens authentiek. Wat is je reactie hierop?
Ergens mee eens. Ja. Mee eens. As you said, it's in the culinary world, food is always evolving. There's always change. En zoals we net zeiden ook, authentiek is een stukje dat verbondenheid aan wat Sean ook zei. Een stukje nostalgie, de memories. Wat ik ook aanvulde net, is dat het is cultuur. Heel erg verbonden met cultuur. En we moeten één ding niet vergeten, is dat cultuur elke dag ook aan het ontwikkelen is. En there's change. Ja. Dus op dat gebied ben ik het wel heel mee eens. Because it's always changing. There's new things coming. En als we kijken naar Surinaamse keuken, als we praten over Surinamese cuisine, zie je ook dat ons Surinaamse cultuur is een samenmengsel, een melting pot van zoveel verschillende culturen bij elkaar. En dat maakt het nog moeilijker, denk ik, om te zeggen authentiek Surinaams. Because there's so much going on in our culture. Er is zoveel invloed van verschillende hoeken. Om te zeggen van, dit is nou authentiek Surinaams. Want hoe zeggen wij dat bijvoorbeeld een van onze lievelings, Osonyang bijvoorbeeld, is pompoen met warme vis. Oké. What is authentic about it? Because we're all doing it in a complete different way. We maken het allemaal anders klaar. En dat is een heel moeilijk onderwerp. Het is, ik zou ze aanvullen daarop, het is relatief. Want mijn pompoenzoute vis, of warme vis, je moet een beetje tomatenpuree hebben, het moet zoet zijn. En het moet bijvoorbeeld geen graten hebben. Dan is het precies hoe mijn oma het maakt. Om het zo te zeggen. Maar dat is jouw oma. Precies. Ja. En dat is het relatieve ervan. Ja. Maar die van jou bijvoorbeeld moet graten erin. Tenminste één, want dan is die smaak extra. Zit er extra in, er moet soepgroenten erbij. Zo kunnen we verder gaan. Maar aan the end of it is het de belevenis die het je brengt. Dat maakt het voor jou authentiek. De memory it shares. Ja. En daarom denk ik dat het ook soms niet makkelijk is om innovatie daarin te brengen of te gaan sleutelen ermee. En pompoen, warme vis in een andere manier te gaan serveren. En met in een gastronomisch jasje te zetten. Want dan is het niet meer herkenbaar voor de persoon. De smaken zijn er wel, maar dan ben je een beetje resistant om te accepteren. Van hé, dit is ook wel die pompoen, warme vis die mijn oma maakte. Ja. En de eenheid daarin terugvinden. Want om samen op één lijn te zijn in Suriname over wat is nou het echte Surinaams gerecht? Of is dit nou echt de Surinaamse pom? Of die warme vis met pompoen? Moeten we op één lijn kunnen staan met elkaar. Want dan creëer je wel natuurlijk een stukje innovatie. That's where you grow, you make growth. Want we zijn het mee eens. We staan op één lijn ermee en dan gaan we naar de volgende stap. Want we willen allemaal die ontwikkeling zien. En dat wordt steeds moeilijker, zeker in de type samenleving waar we zitten, type cultuur waar we in zitten. Want we hebben allemaal wel een mening over hoe het hoort te smaken. En dat is precies wat Sean ook zegt. We hebben een ander gevoel. We hebben allemaal een ander gevoel erbij. En ergens diep geworteld is wel bij ons allemaal, dit is Surinaams gevoel. Maar het is niet gevormd, het is niet gestructureerd. En ik denk, daar komen we dan uiteindelijk op het onderwerp authentiek, onderweg naar gastronomie. Hoe willen we komen op dat punt? Om gastronomisch, eigenlijk een Surinaamse keuken tot een gastronomische keuken te doen ontwikkelen. Maar moeten we daarvoor niet eerst die discussie voeren? Want de discussie die we krijgen bij de Chefsassociatie is, hoe is dit Surinaams eten? Ik bedoel, want jullie hebben wel de ingrediënten gebruikt, maar het gerecht dat hier staat is geen hereri, is geen pom, is geen bruine bonen, is geen... Hoe ga jij daarmee om? Ik denk dat we misschien de begrippen eerst moeten uitleggen aan de mensen. Want we praten over gastronomie, we hebben het een paar keer aangehaald in het gesprek. Maar misschien is het voor de mensen daarbuiten zelfs niet duidelijk wat gastronomie is. En hoe dat allemaal in elkaar zit. Want zij zien dat misschien heel anders. Die vertaalslag die zij nou op zichzelf gaan maken is dan heel anders dan wij het willen laten overkomen.
En daar kunnen we elkaar mislopen. Want het is... Wat is gastronomie? I'll let the executive chef Dat uitleggen. Ja, gastronomie is een benaming voor wanneer je voeding en cultuur bij elkaar brengt. Wanneer dat bij elkaar komt, krijg je gastronomie. En dat blijft zich ontwikkelen. En wanneer ontwikkelt dat zich, is wanneer er technieken bij komt. En gastronomie is ontstaan eigenlijk uit westerse technieken en wereldculturen. En zo is gastronomie ontstaan. En elk land, elk gebied, continent gaat voor zichzelf dan kijken van oké, how do we define our gastronomy? En dan ga je kijken natuurlijk bij de culturen die je hebt. En natuurlijk de westerse technieken, de Amerikaanse technieken, noem maar op. Dat ga je daaraan toevoegen. En that's how it grows. En dat definieert eigenlijk het kwaliteit van de voeding. En het verfijnen van dat wat er is. En dat is waar gastronomie voor staat. En daarbij heb je altijd cultuur nodig. En je hebt natuurlijk een stukje history nodig. Dus dat zijn twee belangrijke elementen in gastronomie. Dan is mijn vraag, hebben we Surinaamse gastronomie? Het maakt het iets uitdagender, denk ik. Wat zeg je? Het maakt het iets uitdagender. Want we hebben meerdere plekken waar we vandaan komen. Aha. Een Franse gastronomie is gewoon Frans. Dus dat bestaat er al. Het volk bestaat er al gewoon een hele poos. Bij Suriname hebben we alle bevolkingsgroepen die we moeten meenemen. Anders is het niet Surinaams. Zo ook de vlag. Ik denk dat het daarom zo'n vlag is. En het zou niet eerlijk zijn en ook niet authentiek zijn om die mensen over te slaan. Nee, maar zijn we dus dan al bezig die westerse technieken te gebruiken om met de Surinaamse cultuur om Surinaamse gastronomie te ontwikkelen? Zijn we daarmee bezig? Absoluut. Ja, ik moet wel zeggen, we zijn er al mee bezig. We zien het niet allemaal in, maar we zijn ermee bezig, dagelijks, in het vak. Het feit dat er in Suriname, er zijn restaurants, er zijn hotels, noem maar op, verschillende typen restaurantketens, noem maar op. We zijn ermee bezig en we zijn aan het koken in Suriname. En we zijn ook culinair bezig. Dat moet gezegd worden. Er is een verschil tussen koken en culinair bezig zijn. Ja. Dus we're cooking en culinair bezig zijn is eigenlijk dat straatje naar gastronomie toe. We willen ontwikkeling zien in eten. En dat is eigenlijk gebeurd heel veel onder chefs, onder de koks, binnen de cuisines. Je ziet dat men streeft naar innovatie. Men wil groeien en ontwikkelen. En zodra je in de culinaire industrie ziet dat koks willen groeien, ze blijven nieuwe dingen uitproberen. Ze tonen lef, durf. En we zien het dagelijks om ons heen, op de straten, buiten, streetfood. It's evolving, it's changing. En waar we waren 15 jaar geleden, dan waar we nu zijn vandaag de dag. De pasta's zien er steeds mooier uit, overal. Ze smaken ook veel beter. Because we're growing. Er wordt taillerblad gezet in Surinaamse pasta. Precies. Klopt. En daar zie je dat we er wel mee bezig zijn. Maar er is nog heel veel aan te werken. En dat begint eigenlijk bij het stukje acceptatie en begrip. Wat is gastronomie? Wat is culinair koken? En dan sluit je dat stukje aan Surinaams. Wat is nou Surinaams koken, Surinaams gastronomie? En wat ik net zei, koken en culinair zijn twee verschillende dingen. Thuis, oma, tante, oom, allemaal daar koken. We koken. En we hebben hetzelfde gevoel, dezelfde passie, dezelfde liefde ervoor. En ze koken, ze maken van alles klaar. Er zijn familierecepten. Er is een stukje history erachter. Maar we zijn bezig met lekker eten, koken. Aan de andere kant, we kijken naar koks en chefs, die hebben gekozen voor een vak. En ze hebben gekozen voor het vak niet om op hetzelfde niveau te koken als thuis.
Dat is waar. Je wilt professioneel gaan koken. Ja, Professioneel koken betekent, je wilt iets laten zien van jezelf. Je wilt ook een bepaald stempel naar buiten brengen. Je wilt mensen kennis laten maken dat er veel meer is dan het stukje basis. En eigenlijk dat is een beetje waar we over hebben ook. Want je wilt laten zien dat er veel meer is dan authentiek. Het kan veel verder dan dat. En dat is eigenlijk waar we beginnen misschien authentic, basic, en towards gastronomy. Ja. To level it up. Level it up. Ja. Okay. Change. Oké. Is het moeilijk aan te leren, Sean? Nee. Gastronomie? Nee. Oké, Surinaamse gastronomie is niet moeilijk. Nee, want net wat Sherman net uitlegde, we zijn er onbewust gewoon mee bezig. Thuis met koken zijn er ook al technieken die we toepassen. We hebben er gewoon geen naam voor, maar meer of meer zijn we hetzelfde aan het doen. Om je de poêle te maken thuis, voordat je gaat koken met je uitjes, soepgroenten, tomaten en al, heeft in de gastronomie een naam en een bedoeling. Maar thuis doe je het gewoon omdat het zo is aangeleerd. Het brengt die smaak meer naar buiten, maar het is al een techniek. Dus wanneer we, en daarom kaart ik dat net aan, als we het duidelijk maken wat het is, hoe het in elkaar zit, als men meer kennis over heeft, gaat het veel makkelijker. Want het is net alsof ik Frans zou praten en zonder een woordenboek, dan kom je er niet uit. Snap je? Dus dat is die vertaalslag die we in principe zouden moeten maken. Maar het verschilt niet veel. Thuis koken doe je misschien gewoon om iets te nuttigen, maar je wil nog steeds lekker eten. Absoluut, want het moet wel lekker zijn. Dat zei die mevrouw ook. It has to be delicious. Ja. En aan het eind denk ik dat een kok en iemand die thuis koken, los van alles eromheen, wel hetzelfde doel voor ogen hebben. You want to experience something and I want to give, as a chef, I want to give an experience. Tell a story. Iets dat je kan herinneren. Dat je over een jaar, 2 jaar nog denkt van hé, die plek daar was. Ja, het was echt lekker. Maar die kousenbaan met zalfvis die ik vorige maand had gekookt, die was ook echt lekker. Die moet ik je laten proeven. Maar dan vraag ik me wel af. Je bent nu ook wel al een paar jaren bezig in de training. Is er een dish dat je intussen hebt ontwikkeld en waar je trots op bent? Ik denk dat er wel eentje moet zijn. Ik ben nog niet gesetteld. Om het zo te zeggen. Het leuke ervan is, van het vak, is it's always evolving. Je kan nooit zeggen van dit is hem, hier ben ik trots mee. Misschien is dat ook gewoon karakteristiek van een chef, een beetje perfectionist. Want vandaag kan ik die pom maken bijvoorbeeld. Dus iedereen vindt het lekker, maar ik kan toch wel iets meer. Ik kan het toch wel in een andere jasje steken. Ik kan een beetje proberen wat grenzen te verbreken. En ik denk dat het straatje is van koken, culinair bezig zijn en dan gastronomie. Want wil je het op een punt brengen, dan gaat er iemand moeten zijn, men gaat af moeten breken van gewoontes. Want anders krijg je het niet in een ander jasje. En hoe meer er mensen zijn die het anders proberen, van hoe we het herkennen, hoe meer we open zijn voor verandering. Want ik ga misschien, als ik kom met heel iets anders dan hoe we het kennen, word ik in eerste instantie gezien als gek. Maar er is wel één persoon daartussen die denkt van, dit ding is something else. Hij is ergens op weg. En die begint het. En daar begint de inspiratie. En to get somewhere, you have to be inspired. Ja, absoluut. Je zei het eerder ook, Sherwin, dat het begint met acceptatie en waardering. Ik weet nog dat toen we de dag zeiden dat we masala ijscream zouden serveren, de hele zaal die op dat moment aan het dineren was, zei masala en ijscream, dat bestaat gewoon niet. En aan het eind zocht iedereen nog een tweede portie masala ijscream. Hoe krijgen we de mensen zo ver to accept this change in Surinaamse cuisine? Ja, it's challenging. Ik kan me die avond nog heel goed herinneren. Ik bedoel, je hoort letterlijk alle vorken en mes stilstaan op tafel.
aandacht. Maar ik vind dat moment dat gebeurt, dat is eigenlijk waar de chefs ook naar op zoek zijn. Ja. Dat moment dat they're astonished, dat they're, wow. Weet je, dat ze even stilstaan van, what is happening? Of waar zijn jullie mee bezig? Of vertel het verhaal. En ik denk dat is waar we naar zoeken, want we willen als chefs een verhaal vertellen. Je hebt een bepaald visie, je hebt een bepaald gevoel achter je cultuur, achter het Surinaams eten, maar ook achter Surinaamse producten. En op dat gebied, wij zijn constant bezig met onderzoeken, kennis maken met het product. Of het nou Chinese taaier is, ben je constant op zoek naar hoe kan ik dit weer gebruiken? Hoe kan ik dit anders gebruiken? Hoe reageert het op kokosmelk? Hoe reageert het daarmee? En bijvoorbeeld zo'n masala-ijs. We kennen allemaal curry, we kennen allemaal masala in Suriname. En we maken alles met masala. Van legu tot aan bosvlees, noem maar op. Maar de chefs die ook daarmee zijn gekomen toen, waren ook op zoek naar something new. Something new, maar ook wel iets herkenbaars. Ja. En een stukje lef, een beetje lef eraan Dat is lef hebben, ja, absoluut. Van hoe gaat de Surinamer ermee om als ze zeggen, we gaan ijs, zoet, dessert, combineren met masala. Iets waarvan we allemaal een beetje bang voor zijn, kotberen. Kotberen, ja. Maar, en dan komt een stukje kennis en de technieken erbij kijken. Ja. Okay. En dan praten we weer over het stukje gastronomie. Waar kennis, de weet, wat is de chemische reactie van bepaalde producten, hoe werken bepaalde producten samen. En dat is het interessante ervan. Maar terug op de vraag, hoe brengen we dat over aan de Surinamers? Ik denk, it is letting them trust you. Dat ze wel vertrouwen hebben in de chefs, in de koks. Dat we wel ermee bezig zijn. En dat ze begrijpen wat ons doel is uiteindelijk. Want ons doel is natuurlijk om Suriname op de kaart te zetten. De Surinaamse keuken te vormen naar een cuisine. Een cuisine dat gerespecteerd zal worden. Dat herkend zal worden daar buiten in de wereld. En dat we ook op één lijn staan met alle topcuisines die daar buiten in de wereld staan. En het kan. En dat kan. Het is mogelijk. Wij zien het, we hebben het ervaren. Ja. Binnen Suriname, ook buiten de grenzen, hebben het ervaren. Ja. Hoe mensen kijken naar ons eten en hoe ze dat evalueren en hoe ze dat ervaren. Ja. En dat is niet per se alleen Surinaams, maar dat is ook elk etnisch cultuur, individu. Ja. Dus hoe ze kijken naar Surinaams, Hindoestaans, hoe ze kijken naar Javaans eten van Suriname. Chinees. Want Chinees eten proeft anders. Precies. Dan, Precies. En wij moeten nu die vertaalslag gaan maken om dat als één te gaan promoten. Ja. Die samenhang van al die culturen en definiëren wat is Surinaams. Ja. Ik denk daar begint het. Ja. En op het moment dat wij die vertaalslag beginnen te maken, dat verhaal vertellen en dat de mensen luisteren, maar ook een beetje lef tonen van hé, ik ga het proberen. En dat is waar we ze willen hebben. Ja. Oké, als Suriname Chefs Associatie, de Suriname Chefs Associatie bestaat uit leden en coaches. En er is pastry, er zijn cocktails en er is natuurlijk eten. En vanwege de pandemie gebeurt er weinig, helaas. Maar de Suriname Chefs Associatie wordt vaak uitgenodigd om naar het buitenland te gaan om Suriname te vertegenwoordigen. Voor wat betreft ons Surinaams eten en drinken en pastries. Wat we daar merken is dat als het gaat om competities, de competitie bijvoorbeeld in Miami, dat het heel lang duurt voordat de mensen daar de smaak van Suriname kennen. Want de smaak van het Caribisch gebied is bekend. Het is een beetje een raar verhaal, want Suriname is Caribisch gebied, maar we zijn het toch niet. Onze smaken zijn anders dan Jamaica en Trinidad en Barbados. Ja. Maar ze kennen onze smaak toch nog steeds niet. Wat is er zo moeilijk aan de Surinaamse smaak, zou je zeggen? Ja, ik denk dat eigenlijk als kok zijnde, als ik er naar kijk, bedoel, uit eigen ervaring, eigen
ervaring van huis uit. Ik bedoel, ik heb een Guyanese moeder, Guyanese oma. En ik heb zelf op Curaçao ook gewoond. Ja. Dus je hebt heel veel invloeden vanuit het Caribisch gebied. Ik ken de Caribische keuken en Surinaamse keuken is niet ver van de Caribische keuken. Qua basis, Ja. de basis. Onze stijl van koken, de basisingrediënten die we gebruiken, de smaken die we gebruiken. Alleen Surinaams eten is ontzettend beïnvloed door de verschillende culturen en kookstijlen van de verschillende groepen die we in Suriname hebben. En dat is minder op de eilanden. Exactly. Ja. Ze zijn daar eigenlijk, zouden we moeten zeggen, dat wij zijn eigenlijk een beetje gaan ontwikkelen. En op het in het Caribische eilanden zijn ze een beetje vastgeroest aan de basis. They have more African influences. Ja. En aan onze kant hebben we eigenlijk wat meer Aziatische invloeden. Bereidingstechnieken, hoe we starten met, bijvoorbeeld als we een bami starten, maken we eerst een boemboe. En dat kent men daar niet. Weet je, men gaat daar stoven, bakken, frituren. Dus we zijn heel erg, eigenlijk iets verder wat dat betreft. Maar het is inderdaad uitdagend om de mensen daar, zeker Taste of the Caribbean, Miami, kennis te laten maken met de Surinaamse keuken. Wat we wel altijd hebben gemerkt, is dat die smaak. Ja. Die smaak, het eerste wat ze proeven, ze herkennen het niet gelijk. En ze moeten het verhaal erachter leren kennen. Hoe komt het dat Suriname deze smaken heeft? Dat wij Creools eten kunnen presenteren, maar het heeft smaken van tamarinde, kokos, wat niet herkenbaar is voor hun. En dat zijn weer die Javaanse invloeden die weer in hebben. onze keukens. Dus het is challenging indeed. Ja, oké. Sean, jij hebt zelf ook deelgenomen in Brussel aan zo'n een wereldexpo met eten. Wat was jouw ervaring op dat stuk? Ik kan me goed bijsluiten bij wat Cheryl uitlegt. Het is wennen aan de manier hoe we de smaken presenteren. Oh, oké. Want iedereen weet best hoe soy proeft. Weet best hoe gember proeft. Maar die twee samen, met nog een Laos, met nog een Kinchur, een Ketumbar, is een explosie voor die mensen. En ik denk dat they like it, but you have to give them some space to really enjoy it. Want het is eerst van, dit is anders, do I like it? Ja. En dan komt het van, ja, het is wel echt lekker. Ja. Mensen kwamen in ieder geval wel terug. Precies, die hadden het goed te pakken. Maar it is getting people out of their comfort and trying something new. En dat neemt eigenlijk een safe space. Waar ik me kwetsbaar en openstel voor de verandering die daar voor me staat. Zo ook met het Masalais was het niet de ruimte of een avond waar iedereen zich wel akkoord mee voelde om op een journey te gaan. To experience something new. Ja. Zou het niet gebeuren. Ja, nee, klopt. Want het kan ook gewoon langs de straat zijn bij je ice cream shop en niemand zou het kopen. Niemand zou het kopen, dat is waar. Precies. Oké, ik moet afsluiten. Ik krijg allerlei wenkjes dat ik moet afsluiten. Maar ik wil toch de vraag stellen, dus ik wil je vragen om er kort op in te gaan. Ik begin bij Sean. Wat is de toekomst van Surinaamse cuisine? Is iets moois. Ik zie het wel voor me, maar ik kan het nog niet omschrijven. Ja. Maar het wordt iets moois, want we hebben wel iets uniek in ons. En aan de hand van het gesprek hoe het vandaag is verlopen, we zijn er nog niet eens klaar. Nee. Maar er is iets unieks bij en we have to still create it. Het is nog niet duidelijk in beeld. Oké, we zijn aan het bouwen. Oké. Sherwin? Ja, de toekomst. Ik zie het wel een very bright future. And we have a lot of work to do. Er is veel werk aan de winkel. Maar ik zie wel dat wij als Suriname wel Zuid-Amerika veroveren. Oh, wauw. Met de smaak. Ja, met de Surinaamse keuken.
Because we have way better. We have way better things in En the jij kitchen. kan het weten, ja. Ja. Ik heb niet veel Zuid-Amerikaans geproefd, dus I don't know. But, Alleen moeten ja. we één, respect voor onze geschiedenis. Respect voor dat wat we hebben, wat al is neergezet voor ons. Ja. Erkenning inbrengen en werken aan onze identiteit. Oké. Daar moet eraan gewerkt worden. Mooi. En niet bang heren. zijn. Lef hebben. Dus vooral dat lef hebben. Ja. Dat is echt de boodschap aan de jonge generatie. Maar ook gewoon aan degenen die bezig zijn met de Surinaamse keuken. Gewoon blijven experimenteren. Heren, ik wil jullie bedanken dat jullie er vandaag waren. Als extra inspiratie voor wanneer jullie bezig zijn met de Surinaamse keuken bij elkaar brengen, heb ik een kopje voor jullie. Dat wanneer jullie eruit drinken, dat jullie daar extra inspiratie uit kunnen halen. Het is een Rosita e Cruderi kopje, dus Thank you very much. Thank you. daar kunnen jullie blijven discussiëren over de Surinaamse keuken. Zeker. En straks krijgen jullie ook nog een leuk presentje van de sponsor, Basic One en DTS. En daar kunnen jullie lekker van smullen. Zeker. Zeker. Dankjewel, Thank you. Sherwin Alexander en Sean Amian. Dankjewel. En heel veel succes met de Surinaamse gastronomie. Gastronomie. Thank you. Amen. Thank you. Dat was het gesprek met 2 Surinaamse chefs. En niet zomaar chefs, hou ze vooral in de gaten. En als je hun hand wil proeven, want misschien is dat ook een vraag dat u zegt, ga naar Torarica. Het maakt niet uit, any Torarica kun je gaan en je kan proeven van deze heren. Tot zover deze aflevering van Rosita e Cruderi. Tot de volgende keer met een nieuwe aflevering en uiteraard een nieuwe gasten.